Deze van de Vlaamse muziek gaf jaren geleden zijn lange manen op voor een wat kortere coupe. Hij stond ook jarenlang op de dijk van Blankenbergen. Naast onder andere Jasmin en Anne de Baatselier. Laat ons een bloem. Moet deze zanger gedacht hebben toen hij in zijn doorbraakhit begon over zijn boeket van bloemen. Het waren er 14, niet meer of niet minder. Zijn onstuimige liefdesleven heeft deze Casanova opgegeven voor de liefde van zijn leven, Cindy.